27 december 1949. Een dag van ingrijpende betekenis in de geschiedenis van het Koninkrijk der Nederlanden. Op deze dag wordt in Amsterdam de soevereiniteit over Indonesië overgedragen. Ministers en kamerleden, oud-ministers en leden van het Corps Diplomatiek wonen de plechtigheid in het Koninklijk Paleis bij. De voorzitter van de Indonesische delegatie, minister-president Mohammed Hatta, inspecteert de erewacht der marine. Om 10:00 precies nemen de delegaties plaats aan een ovale tafel in de burgerzaal. Minister-president Drees neemt het woord. Meneer de voorzitter, van de delegatie ter vertegenwoordiging van de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië bij de soevereiniteitsoverdracht. Ik stel u voor thans over te gaan tot het gezamenlijk constateren dat de mantelresolutie met ontwerp overeenkomsten en briefwisseling, welke door de algemene vergadering van de ronde tafelconferentie is aangenomen, door het Koninkrijk der Nederlanden en de tot de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië toegetreden gebieden is aanvaard. Het protocol dat op deze aanvaarding betrekking heeft, wordt door de secretaris van de ministerraad, de heer Prinsen, voorgelezen. Minister-president, minister van Buitenlandse Zaken ad interim. Dan worden de koningin en prins Bernhard binnengeleid. Hare Majesteit betreedt de zaal, begeleid door minister-president Drees en minister van Maarseveen. Na de voorlezing van de akte van bevestiging, die de nieuwe rechtsorde bekrachtigt, wordt deze akte eerst door Hare Majesteit de Koningin en daarna door de verantwoordelijke Nederlandse ministers ondertekend. Nadat nog de akte van soevereiniteitsoverdracht is voorgelezen en door de koningin en de ministers ondertekend, verklaart minister-president Drees. Zoeven met de handtekening van uw majesteit bekrachtigde akte van soevereiniteitsoverdracht en erkenning werd geconstateerd dat de Nederlands-Indonesische Unie, aan welks hoofd uw majesteit en de opvolging haar wettige opvolgers in de kroon der Nederlanden zullen staan, tussen het Koninkrijk der Nederlanden en de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië is tot stand gekomen. Vervolgens spreekt de voorzitter der Indonesische delegatie, minister-president Mohammed Hatta. Het is mij als leider der delegatie van de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië een grote eer en waar genoegen hierbij namens de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië de soevereiniteit over Indonesië te aanvaarden op de voet van zo even door de secretaris van Nederlandse ministerraad voorgelezen akte van soevereiniteitsoverdracht. Ik koester de hoop dat de betrekking tussen onze beide landen, welke hierdoor in Unie verband, op een basis van volkomen vrijheid, gelijkheid en vrijwilligheid zijn komen te staan, zich in een zin zullen ontwikkelen, welke tot welvaart en geluk van onze beide volken leiden. Na deze verklaring plaatst Dr. Anders Hatta zijn handtekening onder de akte van overdracht. Hare Majesteit de Koningin, thans hoofd van de Nederlands-Indonesische Unie, spreekt dan een rede uit. Aanvaarding van de soevereiniteit door de jonge staat. De Republiek der Verenigde Staten van Indonesië, alsmede het afstand doen daarvan door het Koninkrijk der Nederlanden en het aangaan van een unie, is een van de meest aangrijpende en ingrijpende gebeurtenissen van deze tijd. Die aangrijpt enerzijds door de onnatuurlijkheid van een verloop als dit en anderzijds doordat nooit duidelijker naar voren is gekomen,
de diepe sympathie der beide volken voor elkaar. Niet langer staan wij gedeeltelijk tegenover elkander. Wij zijn nu naast elkaar gaan staan. Hoezeer ook geschonden en gescheurd en vol van de littekens van wrok en spijt. Onmeetbaar groot is de voldoening van een volk dat zijn vrijheid verwerkelijk ziet. Hoe immens zwaar de taak ook is die deze jonge natie zich op de schouders tilt. In Nederland slaat men dat met bezorgdheid gade. Maar op dit ogenblik en op deze plaats wil ik uitdrukkelijk constateren dat in Nederland iedereen met het beginsel van overdracht der soevereiniteit instemt. En ik moge een beroep doen op allen loyaal in het nieuwe bestel mee te werken. Nederland staat tot helpen klaar, zodra en wanneer Indonesië daarom vraagt. Er spruit hier hulpvaardigheid voor uit een diep gewortelde verbondenheid. Het is een voorrecht deze daad van overdracht der soevereiniteit te verrichten tegenover de geschiedenis. Of beter gezegd, voor het aangezicht Gods, die weet waarom dit samengaan in vrijheid niet eerder en ook niet later werd bereikt. En die het falen kent der generaties. Maar die ook ziet of we kunnen dienen in het plan voor de gang der mensheid. Mogen dit thans zo zijn. Uit de koepel van het paleis klinken de volksliederen. Eerst het Indonesia Raya. Onmiddellijk daarop het Wilhelmus. Begeleid door de heren Hatta en Drees verlaat de koningin de burgerzaal. De plechtigheid is ten einde. Een nieuw tijdperk is aangebroken voor Nederland en Indonesië beiden.